Virgil, was het een onrustig weekje in Engeland voor jou? Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Uiteindelijk voor de club eigenlijk best wel een goed weekje. Dus misschien had het zo moeten zijn. Maar goed, ik ben hier nu en ik heb zin in de komende wedstrijden. En dan zullen we zien of ik weer mag spelen bij Liverpool als ik terugkom. Je was vrij uitgesproken na de Nations League in juni. Hoe is dat nu, een paar maandjes later? Ja, het is duidelijk dat het een slechte reeks hadden neergezet, de Nations League natuurlijk. Dat heeft wel pijn gedaan. Natuurlijk ga je de zomer in, natuurlijk heb je een vakantie na zo'n heel lang seizoen. Maar ja, deed pijn. Uiteindelijk kom je al bij elkaar. Het is goed natuurlijk om elkaar weer te zien. Je hebt een goede voorbereiding gehad. Jongens zijn weer fris. En iedereen beseft ook dat deze twee wedstrijden natuurlijk heel belangrijk zijn. En dat moeten we vanaf het eerste minuut af gaan uitstralen en laten zien natuurlijk. Ja, kan je nou duidelijk aangeven waar het aan schort bij Oranje? Of is dat heel moeilijk om nu zomaar te zeggen? Ja, het is lastig om daar een definitief antwoord op te geven. Maar dat het tijdens de Nations League natuurlijk gewoon slecht ging. En vooral de tweede wedstrijd. Ik denk met Vlagen tegen Kroatië was het nog best wel aardig. Maar ja, je verliest, dus dat is slecht. En uiteindelijk Italië was... Ja, gewoon slecht. Maar goed, je weet dat het nu zijn er twee wedstrijden die je gewoon moet winnen, om eerlijk te zijn. Dat moeten we ook laten zien. Ja, de bondscoach zei gisteren, ik mis bij deze groep nog wel eens dat ze elkaar corrigeren. Dat ze misschien een beetje te lief zijn voor elkaar. Ben je het daarmee eens? Ja, zo nu en dan zeker. Maar het is ook een beetje de generatie van nu, denk ik. Dat het niet allemaal meer zo... te hard is voor elkaar. We hebben een echte geweldige groep en respect is voor elkaar. En misschien denken we bij elkaar dat we niet elkaar slecht willen laten voelen. Maar dat is dan niet alleen bij Nederland zelf, dat denk ik. Dat is gewoon de tijd van nu. Maar dat is wel iets wat we moeten verbeteren. Er moeten niet een paar spelers zijn, maar moet iedereen durven zijn in het belang van het team en in het belang van het succes. Maar merk je dat ook bij Liverpool bijvoorbeeld? Is het een beetje een algemeen probleem? Nou, bij Liverpool niet, moet ik zeggen. Het is wel gewoon de generatie van nu. Het is anders en tijden veranderen. En dit is nou eenmaal zo. Wat is jouw rol daarin als captain? Kan je daar veel mee? Ja, tuurlijk. Ik doe mijn mond open wanneer nodig. Wanneer ik het aanvoel en vind dat ik dat moet doen. En dat straal ik ook uit en dat geef ik aan. Maar dat hoort er gewoon bij. Dat is voor mij, het komt bij mij heel naturel. Ja, het is iets normaals voor mij. Maar goed, dat moet, wat ik al zei, dat moet. Dat zou beter zijn als het bij iedereen zo zou zijn. Maar je kan niet iedereen's persoonlijkheid heel makkelijk veranderen. Het is de tijd van nu en we zullen het zien. Wordt aan gewerkt. Je reserveaanvoerder is er niet bij. Niet geselecteerd dit keer. Vertrekt ook naar Saoedi-Arabië. Hoe kijk jij naar die transfer voor hem? Voor hem of gewoon überhaupt? Nou, voor hem in eerste instantie. Ja. Ik denk dat het een hele lastige situatie was voor Gini. Trainen natuurlijk met de tweede, met de reserves. Het is natuurlijk wel een achter de schermen gebeuren van alles met hem en de club. En uiteindelijk wordt er een keuze op gelegd. Hij maakt de keuze om daar naartoe te gaan en om te spelen. En dan zullen we wel zien volgend jaar hoe het dan weer ervoor staat. Maar ja, iedereen heeft zijn recht om een keuze te maken. En als hij vindt dat het juist is voor hem en zijn familie, dan respecteer ik dat. Ja, maar het gebeurt wel veel. Je oude captain Henderson is ook naartoe vertrokken. Zou jij het ooit overwegen, zo'n stap? Zeg nooit nooit, maar op dit moment zeker niet. En wat zou dan de overweging zijn om het niet te doen? Nou, ik ben volgens mij net aanvoerder geworden bij Liverpool. Dat is één grote reden. En ik voel dat ik een heel belangrijke schakel ben bij de, ze noemen het Liverpool 2.0 op dit moment. Omdat we een aardige rebuild hebben. En ik voel dat ik daar heel belangrijk in ben en gezien word. En dat voelt goed. En dat wil ik zeker nog lekker doorzetten. En dat geldt natuurlijk ook hier bij Oranje. Ja, en is het anders als je misschien aan het einde van je carrière zit? Dat wel een stap zou kunnen zijn die je ooit zet? Ja, kan.
Je weet natuurlijk niet hoe het dan ervoor staat. En zover wil ik natuurlijk nog niet kijken. Maar op dit moment is de volledige focus op Liverpool. En succesvol zijn en Europees nog successen behalen. Ja, heb je de oude bondscoach gisteren, Louis van Gaal, het interview met hem gehoord? Ik heb het vanochtend gelezen. Ja, hij heeft gezegd dat WK Nederland 18, dat voelde een beetje vooropgezet. Het leek alsof Messi dat WK moest winnen. Hoe kijk je daarnaar? Ben je het daarmee eens? Nou, allereerst, iedereen mag zijn mening natuurlijk hebben. Maar ik deel die mening niet met de oud bondscoach. En dat is eigenlijk het enige wat ik kan zeggen. Alles gebeurt wel met de reden. Dus zo zie ik het leven wel en momenten wat er gebeurt. Maar in dit geval deel ik die mening niet. Heeft hij dat ooit eerder tegen jullie verteld of kwam dit een beetje uit de lucht vallen? Het kwam een beetje uit de lucht vallen. Ja. Tot slot, Luc de Jong, het gaat er veel over. Volgens mij ziet Ronald Koeman hem graag terugkeren, denk ik. Hoe zie jij dat? Luc is de topgozer, de topspits. Hij wordt goed gerespecteerd in Nederland, eindelijk denk ik ook een beetje. Dus dat is ook leuk om te zien. En als hij terug wilt komen en de bondscoach wilt het ook, dan is alleen maar mooi. Maar tot die tijd hebben we nog steeds een fantastische selectie in mijn ogen en moeten we het laten zien. Maar je hebt hem niet gisteren even geappt van, joh, bel Ronald even op? Nee. Jij? Ik niet, maar bij mij heeft het weinig effect, denk ik. Nou ja, je weet het nooit. Dankjewel, succes. Alsjeblieft, dankjewel.